Alles is nodig. Er staat geschreven aan het einde van de scheppingsdaden, dat Elohim, God dus, zegt, Vajar Elohim el kol ma shebara, vehine, tov meod. En Elohim, God dus, zag alles wat hij geschapen had, en zie hier, het is zeer goed. De wijzen hadden gevraagd, waarom staat er tov meod, zeer goed aan het einde van de scheppingsdaad? Alles wat geschapen was, was zeer goed. Wat betekent alles wat geschapen was? Dat wil zeggen, alles wat er in potentie geweest was, is en zal zijn, was geschapen. De schepper zegt zelf, alles was tov meod, zeer goed. Zijn daad was zeer goed. En de wijzen hadden gezegd, waarom staat er in andere voorafgaande dagen, staat het overal tof, alleen maar tof, goed. Want aan het einde van de eerste dag staat er geschreven, Vajar Elohim ki tov, en Elohim zag dat het goed was. Waarom staat er aan het einde van de scheppingsdaden, tov meod, zeer goed. En de wijzen hadden gezegd, tov, goed, betekent de goede neiging. Alles wat goed is, alleen maar goed is. En meode, zeer, dat letterlijk betekent zeer dus, dat is de slechte neiging. Alles wat in onze ogen alleen maar slecht is. En beide maken dat het zeer goed wordt. Het is het ware goed, wanneer beiden er zijn. In het woordje meode, zeer, zien we ook de naam ma. Wat betekent. En ook, die beiden hebben gematria, getalwaarde 45. Dat is wat de schepper heeft geschapen. Zeer mooi, zeer goed. Dat betekent, wanneer al het licht naar de malgoed komt, zoals wij net hebben geleerd. Zeer goed, meod, betekent, het betekent ook gematria, Adam, dus het getalwaarde, dezelfde getalwaarde is 45, Adam, mens. Dat betekent dat alles wat geschapen is, wat was en is en zal zijn, alles heeft zin. Alles is structureel nodig. Alles wat geschapen is,
zijn schepselen van de schepper. Duidelijk. Er zijn geen slechte dingen in de wereld, want dit vers dat de schepper zegt, dat alles is tov meode, zeer goed, is voor altijd zeer goed. Rabbi Yossi vroeg aan Rabbi Shimon, de hoofdauteur van de heilige zoger. Hoe zit het dan met al die slangen en schorpioenen en al die muggen? Wat voor goed zit daaraan? Met andere woorden, wat voor nut hebben ze? En wij kunnen daaraan toevoegen, hoe zit het dan met al die dictators, verkrachters, massamoordenaars, etc. Wat voor goeds is daaraan? En Rabbi Shimon zegt, en dat is de ware Kabbala, ik kan het niet anders helpen als iemand alleen maar nationaal bezig is, alleen christen wil blijven, of jood wil blijven, of wat dan ook wil blijven, lekker in zijn hoekje wil zitten. Het is jouw eigen probleem, je moet groeien. Daarom dat wie Kabbala, de ware Kabbala leert, uit zijn eigen wortels groeit. Je blijft wat je bent. Je moet niet van kleur veranderen. Uiterlijk, laten we zeggen. Maar je moet er overheen groeien. Want als je weet dat alles goed is, zeer goed, dat alles nodig is, want wij zijn allemaal schepselen. Wat antwoordde Rabbi Shimon over die slangen, schorpioenen en muggen? Natuurlijk slaat het op veel meer dan alleen dat. Ook op mensen, op de mensen die dezelfde kleur hebben, die alleen willen pakken. Het was toen zij op weg waren, Rabbi Shimon, Rabbi Eliezer, nee, Rabbi Elazar neem ik al, zijn zoon, Rabbi Yossi en nog een aantal van die kabbalisten. Het was de vraag van Rabbi Yossi. En toen Rabbi Yossi deze vragen Rabbi Shimon had gesteld, zagen ze direct na deze vraagstelling op weg een slang. Reëel slang. Een grote slang. En dat was zo'n pakweg 1700 jaar geleden ongeveer gebeurd. En Rabbi Shimon zei, kijk nou, deze slang kwam ons op de weg om ons een wonder te laten zien. Het duurde even, die slang kronkelde langs de weg en dan viel deze slang iemand anders aan. Een andere slang. Effe, een zeer gevaarlijke slang, heet Effe in het Hebreeuws. Die ook in onze tijd nog bestaat bij de Dode Zee. Deze slang is een verschrikkelijke slang. Niet zoals hij nu is overgebleven van ongeveer 60 centimeter. Een gifslang. De eigenschap van die slang was, en we kunnen ook zeggen is, dat als de mens naar hem kijkt, of als hij naar de mens kijkt, dan is de mens verloren.
zijn kracht heeft die slang. Zo'n kracht heeft die slang. Waarom? Alles gaat terug naar de krachten van de slang van de oertijd. De eerste slang. De krachten komen van de eerste slang. Die eerste slang heet Nachash. En dat is de slang die Chava had verleid. Chava had zichzelf laten verleiden. Dus de eerste slang, die zij zagen, die ging vechten met die andere slang. Die verschrikkelijke slang, en zij vermoorden elkaar uit. Waarschijnlijk beten ze elkaar met gif. En toen waren ze beide dood. Die wijzen, mede-auteurs van de zoger, zagen het wonder gebeuren. Want zou de eerste slang niet de andere slang aanvallen, die andere heeft de kracht om te kijken naar de andere en de ander te vernietigen. Er bestaat wel de kracht van de slang. En als je naar de mens kijkt, innerlijk, ja, dan hypnotiseert die de mens. Dat kan ook uiterlijk ook zo zijn. En de mens kan ook de slang hypnotiseren. Er zijn dat soort specialisten die dat kunnen. Maar dat is niet de kwestie wat ik wil zeggen. Rabbi Shimon wil een voorbeeld laten zien met wat daar gebeurde. Dat alles nodig is. Elk schepsel is nuttig in deze wereld. Slangen, schorpioenen, etc. Dat heeft voor gevolg voor ons om elk schepsel alles te rechtvaardigen in de scheppingsdaad. Want alles is absoluut noodzakelijk. Ja, maar die zijn zo en die is een schurk. Alles is absoluut noodzakelijk. Ja, maar die harde muziek, etc. Ik haat ze, al dat stank uit hun keuken. Als het nodig is dat je je situatie moet verbeteren, kan je van alles doen. Maar niet haten. Rechtvaardig alles wat er is. Elk schepsel is absoluut nodig. Zoals Rabbi Shimon uiteindelijk toen had gezegd. Er is tijd en plaats voor elk schepsel. Dus als je iets ziet wat je niet bevalt, en of dat je ook haat of zo, herhaal dan die woorden van Rabbi Shimon. Er is tijd en plaats voor elk schepsel. Misschien nu lijkt het wel dat die lelijk is, onnuttig is, maar er zal zeker tijd en plaats komen wanneer dat schepsel wel nuttig en mooi zal zijn. Duidelijk. Dus al die slangen, schorpioenen in jouw visie, in jouw voorstellingen, gevoel, muggen,
Alles is nodig. Alles samen is tov meod. Zeer goed.